Well, hallo, we zijn hier weer op Struckland en vandaag willen we een salsa maken. Dat gebruiken we ten huevos rancheros maken, ranch eggs of ranja eieren. So, ik wil wijzen wat we gebruiken. Er zijn vele soorten huevos rancheros, einer die dat zo en einer die dat anders. En ik wil van die wijzen wat ik dat doe. Ik kan stek 20 of 30 recepten, daar gekeken, daar gelezen en daar gehoord. En nu heb ik ingevangen van alles een beetje wat mij interesseert. So, ik wil dan weten wat we gebruiken en dan gaan we nu eerst het salsa maken en dan gaan we nu dat, waar we dan de huevos rancheros maken. En je kan wel eens dat verraad maken, dat jij een keer en heel eens opwarmen dat de eeuw, dat schaft ook. Ik weet niet, smaakt beter als fraas, maar dat jij dat keer maar wel. Maar daar we gaan, nu wil ik het wijzen. Dankzij. Oké, nu wil ik je wijzen wat we alles maken gebruiken. Hier hebben we zout, zoveel is er dan wat veel. Dan hebben we 8 bakkeljan, dit zijn Roma, je kan je dan zo wel. Dan hebben we 1 koffel bakkeljansoep, tomato paste of tomato juice. Dan hebben we 2 natte sippelen. Dan hebben we 2 teen garlic of chesnik. 2 jalapenos, 2 serranos, dat zijn een beetje een van mijn beste. Hier hebben we cilantro. Hier hebben we dan loerbeerbladeren, hojas de laurel, bay leaves. Hier hebben we een halve theelepel cumin, comino. Hier hebben we een halve theelepel oregano. En dan hebben we 3 eetlepel smalt. En ik heb hier olive oil, olivo. So, dat is wat we nu gaan gebruiken. Nu willen we salsa maken met huevos rancheros. Oké, wat we dan doen is dan doen we de sippelen en de bakkeljan en peperschoten en de chesnik alle bruin maken, met de rijsten. Dat geeft dan een zeer fijne smaak. Dankzij. Vangt ons smaak te lopen en ik wens je kunt dit rekenen. Chesnik en peperschoten en bakkeljan hier zo fijn bruin maken, rijsten. Oh, maar we nog maar zo muffig rekenen dat in huis er zo vochtig. Dan is een stuk bij dat aan de kerk, ik wil zijn, dan heb je maar wat wonderschijnlijk am huis. Goed, nu hebben we dat alles zo fijn gerecht. En nu willen we dat kerken. Dankzij. Oké, zoals je ziet, kan de tomatoes hebben we 2 sneden en de sippelen hebben we hier 2 sneden. En hier is dat garlic, dat chesnik, hebben we ook 2 sneden. En hier zijn de peperschoten, de serranos en de jalapenos. En dat zoet ik heb eruit genomen, ik dacht dat het vielleicht te sterk worden, maar op een jaas kreeg. So dan doen we dat dit fijn snijden door. En kleine beetjes, en daar werden we eenmaal oproeren en dan al die dat pulver dat onder de maak door. Kijk maar dat, nu hebben we het alle fijn, hier is de sippelen, chesnik, peperschoten, bakkeljan. Nu hebben we vaartheid gaan, dan werden we het beste brood en kerken. Dankzij. Oké, dan zetten we hier groenten op en dan maken we den heute en dan doen we hier, zoals ik al zei, de 3 eetlepel olive oil nemen. En dan doen we de sippelen door nemen. Kijk dat hier. En dan chesnik de voet nemen. En dan de peperschoten. En dan laten we dat voor ongeveer about 2 minuten en zo een beetje oh ja. 2 minuten dit eruit proeven en dan doen we de bakkeljan door maken. Oké, nu heb je about 1 keer 2 minuten door je brood prizzelt en dan doen we de bakkeljan door maken. Oh ja. Dat gaan we nog wat leuk zijn te wekken. Nu loopt het voor eenmaal een minuut er zo eruit prizzelen. En dan doen we dat bakkeljan juice, dat goede tomaten door maken. Oh, maar kijk maar, dat zit er maar niks smaak. Oeh ja. En dan wat we dan doen, is dan doen we de goede naranja door maken. Kijk maar, dat is een dikke bakkeljansoep. En dan doen we halve theelepel oregano door maken. En halve theelepel comino, cumin. En 2 lubia bladeren. Zo. En dan, nu gaan we dat nog helemaal laten een paar minuten proeven.
10 of 15 minuten. En dan wollen we dat cilantro er maken. En dan wollen we weer testen voor zout. En dan, want dat is alle perfect is, dat draaien we erop. En dan worden we een klein snel naar Morris. Daar wil we huevos rancheros maken. Dankzij. Oké, dat heeft je nu een stuk 3 minuten of 5 minuten gekert. En dat is een handjevol cilantro er maken. Ik leg een duil cilantro. Je darf niet weer ik weet niet wel. En ik voor mij dat ik er hier een beetje peper maak. Grove peper. En daar willen we doen we een beetje zout bij. Dus laat me zeggen, op eenmaal is het een beetje en dan smaken. En ik denk hier nog een serrano peperschot maken, maar weer dat niet sterk genoeg. Maar zo dat ik alles top dat ik deze laatste, ik leg dat heute te gaan. So. Emma gaan, dat vangt aan smaak te lopen, dat is meest kraak rein. Ja, nu heeft dat een stuk 5 of 7 minuten gekert. Nu staat het eruit, nu werden we een lezer snel en aankerken en dan staat het eruit voor het nächste Mal. Dankzij. Oké, kijk mal dit, hier hebben we 4 Liter Gläsertjes gemerkt. Van zo'n salsa. Dat gaat hier niet zo goed te zijn, maar bij Emma gaan. We hebben hier nu 4 Liter Gläser zum huevos rancheros maken. Ik let er wat zeer schijnschmeik Morris. Nu houden ze gekert. Dan kan die lang goed blijven. Wanneer Emma hem dan huevos rancheros hungeren heeft, dan merken we dat. There you go. 4 Gläsertjes huevos rancheros salsa. Dankzij. Muy buenos días. Hier is terug naar Manitoba. Vandaar wel we merken wat we namen huevos rancheros. Ranja eier. Dat is terugland eier. Dat zijn ranch eggs. Laatst was ik kind waar we de salsa merken. Vandaar wil ik kind wezen waar we de huevos rancheros merken. En waar je zo'n multi gestort hebben, dat mag ik den dag maar dan schaffen. Niet bloß ramleggen, dat is de multi. Zo, wel maar zijn waar we wel merken, wil je dat wezen. Oké, kijk mal. Dat is zo einfach als dat huevos rancheros merken. Hier hebben we dat salsa, dat had ik in het laatste gewesen, wat het gemerkt wordt. Daar hebben we een paar corn tortillas, daar hebben we 2 eier. Daar hebben we een peperschot jalapeno en een serrano. Hier hebben we een kleine sippel. Daar hebben we een beetje kaas. Ik heb hier queso fresco, die verkruimelt zich heen. En daar hebben we dan schobelen. Ik heb hier frijoles charros. Maar je kan zo'n schobelen brokken je wel. Zo, nu willen we dat eruit maken. Het eerste wat we worden doen is deze tortillas bruinbroden, met rijstbroden. Dankzij. Oké, dan broden we onze eier. Die kan je dan zo broden skierig leggen. En dan gaan we dat even hier voor ik maken. Oh ja, fijn. Oké, dan smeren we er wat schobelen met de tortillas op en dan hebben we de eier dan op. Oké, nu hebben we de eier gebroed en de tortillas en de schobelen erboven. En nu gaan we dit salsa nemen, dat hadden we weer opgewarmd, dat hadden we laatst gemerkt. Zo, dat staat even. Graag, dat staat. En dan willen we onze schobelen door. En weet je waar je avocados hebt, die dat nog, bakkelzaan, de grijns, met er is wat. Ja, kijk hem maar daar. Doe nog een beetje extra schobelen. En dan wat we dan doen, ik had hier nog rijstgebroden tortillas. Daar doen we nog een beetje rijstgebroden tortillas, ze staat neer. Nou, of course, we kunnen niet vergeten van ons frische kaas, maar een beetje frische kaas hebben. Dat staat. Hier is het staat. En dan hier, ik heb er nog een beetje jalapenos, zo'n serrano peperschoten met bedrijven sippelen weer wel. Ja, kijk hem maar daar. En nu willen we eten. Holy, dit wordt leuk, maar zeer schijn smaken. Ik wens kan best niet leren. Ik hoop je meer dat ook. Dat wordt het weer zijn. De tortillas kan je voorop broden en dan weer de nächste dag kan je dan brokken. Dat salsa kan je aankerken. Schaf zeer fijn. Nu willen we dat smaken.
Naja, da werden wir dort mal schmecken. Dass ich immer sage, wir haben Gott aber sehr dankbar sind, für das Wiener Hammer zu eten haben. Und nu werden wir das mal schmecken. Hier schlägt ich mal einfach mal die Schobeln schmecken. Mit den Rewe Sippeln. Oh. Die kan zo'n Schobeln brücken als je wel. Die kan schwarten, oder berggräven, oder whatever. Wat je wordt, het hebben zo veel rustje brood. Maar ik wil even niks, spraak me nog 2. En nu. Oh, dat erg verandert zo fijn. Dan maar dat salsa. Zo'n schöne Frühstück heb ik al lang niet gehad. Maar man merkt dat toch ook. Huevos rancheros. Dat salsa kan je zelf merken. Hij kunt je weten wat het maakt. Ik blus nog eenmaal, dan kun je dat aan je haken. Maar ik wil het zijn. Waar je ham, een beetje avocado man. Een beetje limoncito waar je ham. Een smadon salut, een bakkeljam. Whatever. Dat is een schijne moed. Kan je door nog een beetje vlees bij broden, weer wel spaak, chimex, vlees, chorizo. Of bij mijn school, wanneer hij dat een vlees maakt, dat hij frijoles charros, dan blokt dat niet. Even een stuk nog meer, maar we hebben rancheros. Dank schijn.